wat je wel aan Jezebel, wat je wel Ishida Niho. Nu vertel ik haiku's, een Japanse dichtvorm van eerst een zin van 5 lettergrepen, dan 7 en weer 5. In een ademtocht schreef het potlood op papier mijn eerste haiku. De woeste stormvaag verborg zich in bamboe en kwam daar tot rust. Pandas zijn super. Ooit mocht ik er een aaien. Hij was groot, toch zacht. Een lampion hangt aan, die schittert met veel pracht als het donker is. Vannacht droomde ik een mooie haiku, maar die ben ik weer eens kwijt. Op 7 juli 2007 werd het Colosseum een van de 7 nieuwe werelden. Het Colosseum staat afgebeeld op de Italiaanse 5 eurocent. Het is het bekendste monument van Rome en het bekendste amfitheater ter wereld. In 1990 verklaard tot UNESCO Werelderfgoed. De top 5 gladiatoren zijn op 5 Flamma, op 4 Ulcrius, op 3 Spartacus, op 2 Corpopararius en op 1 Commodus. Nu een gedicht. Het Colosseum. Een arena waar machtige mannen met elkaar streden met het verkrijgen van vrijheid als enige reden. Er werd bloed verspild van zowel man als dier. Voor het publiek een reden tot plezier. De mannen werden bekend door heel het land en stierven dan later nog steeds in Colosseums zat. In de vroegste sunrise go I op zoek naar het wat. Ik zoek je in de zon, hoe ver met ochtendblauw. Ik zoek je in de kleuren van de bloemen die er staan. En weet al dat je het nood is, staat de mooiste steeds vooraan. Al deze mond jeus, al vanaf mijn life start. Ma chère maman, fermé dans mon cœur. Vandaag ga ik jullie mijn huis voorstellen. We komen binnen via de voordeur. Daarna komen we binnen in de woonkamer. Daar hangt een schilderij van het bekendste monument van Frankrijk. La Tour Eiffel, Elle Grande. De exacte hoogte van de Eiffeltoren wisselt altijd iets door krimping en uitzetting van het metaal bij temperatuurswisselingen. Bij warm weer is hij hoger als bij lagere temperaturen. Het verschil tussen hele koude dagen en hele warme is ongeveer 15 centimeter. Daarna gaan we naar de keuken. Voici maman, ze maakt het eten klaar. We eten croque monsieur. C'est un peu comme du vin, du pain et du boursin. Daarna gaan we naar mijn slaapkamer. Daar hangt een poster van Antoine Griezmann, mijn favoriete voetballer. Il aime le foot, il est bien, il est super. Ik heb ook een 3D-puzzel van de Arc de Triomphe. Moi, j'aime aussi la course, le Tour de France. In deze wedstrijd rijden de wielrenners door de Alpen en de Pyreneeën. In de tuin staat ook mijn koersfiets. Mijn lievelingswielrenner is Julien Alaphilippe. Hij rijdt bij de koning Quickstep. Il est très bien. Bonjour, je m'appelle Thiebe. J'habite en Belgique à Sinaï. C'est un village à la campagne. J'ai un petit jardin. À droite, il y a un trampoline et un canapé à l'arrière. Je suis bon en mathématiques et j'aime l'école. Je suis un lève tôt. Je game et j'aime jouer avec mes amis. Alors, c'est moi. Et maintenant, un jour de classe. À 7 heures, je me lève et me lave. À 7 heures et quart, je mange un petit déjeuner et je m'habille. Puis, je vais à l'école. Mon école est à Sinaï. Nous commençons les leçons. J'apprends le français, le néerlandais, véro, les mathématiques. C'est facile à comprendre. Ensuite, le jour est fini. La journée n'est pas longue. À la maison, je fais mon devoir et je mange des frites avec de la mayonnaise.
De zon die schittert op het vaan, zilver lijkt groen vloed. De een die met de golfslag ratelt en met macht haarbollen doet. Bergen blauw langs groen fjorder liggen eeuwen daar in rust. Viking Menesker, die wilde horden, woonde zo de Noorse kust. Met een snelle ranke water, skip met drakenkop versierd, kliefden door de Noorse fjorden, hielden hun asseilen hoog en fier. Noorsk sprek met runentekens is voor ons al nooit een schrift, maar voor hen een taal en teken door de eeuwen uitgewist. Noorsk land met al zijn schoonheid, bergen hoog met sneeuw bedekt, land van trollen, watergeesten, door toeristen nu ontdekt. Ik denk dat ik het niet weet. Mysterieus en felgroen, midden in Amerika. Al 19 jaar, met muziek geliefd. Zij zingt, jij herkent. Haar werk, haar hobby. 19 verschillende nummers. Haar broer, haar startschot, Billie Eilish. Merlin Wall, east or west, be free or go. Flee to the other side, separate from the rest. Risk your life, away from each other too. To revenge for another, by a few solid stones.